Hey, kinderen, wat leuk dat ik hier mag zijn. Ik heet Peter. Ik ben op een school, dus vandaag ben ik geloof ik meester Peter. Ik ga jullie iets vertellen natuurlijk over de stijl. Nou, daar staat 1917. En het is nu, weet jij wat voor jaar het nu is? Ja, 2017. 2017, dat betekent dat stijl is jarig dit jaar, hè? Nou, en hier hebben we een draagster, Thijs Rensema. En die schilderde toen begon ook een beetje modern te schilderen. Maar die Van Doesburg heeft hem aangespoord om nog moderner te schilderen. Kijk eens, Thijs Rensema heeft op een gegeven moment, heeft hij met Van Doesburg, Van Doesburg heeft hem wat aanwijzingen gegeven en heeft hij dit schilderij gemaakt. Want Evert en Thijs, dat waren schoenmaker. De papegaaienbuurt. Toen heeft Van Doesburg deze tekeningen gekregen en die ging op deze manier, die ramen ging je allemaal inkleuren. En zo is het in het echt. Nou, zo rijden jullie er vast, fietsen jullie er vast wel eens langs, gaan jullie er vast met de auto wel eens langs. Dit is een tekening van de binnenkant, want dit zijn onze plafonds. Nou, net als met de trap. Zo heeft Theo van Doesburg de trap ontworpen. Zo ziet mijn trap er in het recht uit. Knopjes, man. En zo ziet mijn huis er aan de achterkant uit. Hier zie je de ramen. Blauwe ramen, rode deur. Ga maar eens verder. Tadaa, rode deur, blauwe ramen. Ik wil jullie eventjes voorstellen aan de directeur van het museum. Hij heet Paolo Martina. En hij heeft ervoor gezorgd dat wij hier een heel groot feest hebben dit jaar. Het hele jaar vieren wij 100 jaar de stijl. 100 jaar. Ik zal wel even iets vertellen over wat wij aan de stijl doen hier in dit museum. Want jullie kennen waarschijnlijk allemaal Mondriaan, daar hebben jullie nog van gehoord. Nou, er is een andere meneer die misschien nog veel belangrijker was dan Mondriaan. En dat was Theo van Doesburg. En Theo van Doesburg, misschien hebben jullie daar ook al wat van gehoord. Dat was degene die met de stijl begon. En weet je, drachten is zo belangrijk, want deze meneer van Doesburg die kreeg voor het eerst in zijn leven een grote opdracht hier in Drachten. En die stoelen die werden gemaakt door Rinsema. En Rinsema die kwam hier uit Drachten. Hij was een schoenmaker uit Drachten en die maakte de stoelen en die maakte de schilderij en dat is zijn gezicht. Ja, want we hebben het gehad over Thijs, maar Evert was ook een kunstenaar. Evert, de broer van Thijs. En weet je wat voor kunst hij maakte? Evert zijn broer die schreef, die maakte allemaal gedichtjes. Met vierkanten. En driehoeken. En cirkels. En hij heeft de kunst van weglaten gebruikt. De kunst van het weglaten. Dus ze hebben allemaal wel een beetje naar elkaar gekeken, al die kunstenaars, hè? Dus ze hebben met elkaar gesproken over al dit soort van dingen. Anders zou je nooit een hoekig mens hebben gemaakt. Nee, en driehoekjes. En de vormen zie je heel goed dat hij niet zomaar een mensfiguurtje heeft gemaakt zoals wij eruit zien. Geen foto's. Anders pak ik het nog niet lang. Zie dan één. Ik wil een keihard applaus voor je Rut en alle hulpdoeners.
een eigen gemaakte Mondriaan-ketting. Theo van Doesburg. Bedankt allemaal. Mochten jullie ook zo'n leuk exemplaar willen, kom dan naar het museum of naar La Moda Drachten. Dank jullie wel.